Nee, nee, nee. Wat is er nou? Niet doen. Maar dat vroeg je net. Wat vroeg ik? Of ik je baard wilde scheren. Gaat het? Ja. Ik denk dat ik me vergist heb. Ik denk dat ik maar moet... Hey. Goedemiddag, meneer Van Brunswijk. Goed om u weer te zien. En ook fijn om u weer te zien, mevrouw. U komt uw geluk weer beproeven. Neem ik aan. Ja? Nee, gekkie. Nee, we kwamen je bedanken voor al je goede zorgen gisteravond. Oh, maar dat is niet nodig, mevrouw. Ik doe gewoon mijn werk. Nee, Laurent, dat doe je niet. Gisteravond vertelde je nog dat je hart heel ergens anders lag qua werk. Ja, en als jij je hart volgt, dan komt die Nobelprijs echt, heus. Ja. Nobelprijs voor de gokverslaving. Nick, als jij eens wat te drinken voor ons gaat halen, hè? Voor mij het gebruikelijke en voor Laurent. Nee, niet mevrouw, dank u wel. Een dubbele vodka. Hè? Van Brunswijk. Mick, je mond staat open. Kennen we elkaar? Het gebruikelijke dan maar. Zou kunnen. Wat is dat? Een Bloody Mary met extra veel tomatensap en een single malt whisky on the rocks. En Laurent ook? Ja, een dubbele vodka. Zo, stoute jongen. Drink onder werktijd. Nou, dat balletje dat rolt zou ik wel hoor. Ben jij nog een beetje stout? Pardon? Hoe bedoel je? Zoals vorige week? Sorry, ik weet niet eens wat er een uur geleden gebeurde. Je weet het echt niet, hè? Wat ben jij een lul? Sorry, maar zo bedoel... Hou je mond. Weet je vrouw het? Sorry, maar ik zweer, ik heb werkelijk geen idee waar je nu helemaal naartoe gaat. Ik heb godverdomme mijn huur al opgezegd. Ik heb mijn zomervakantie gecanceld. Ik wist dat dit ging gebeuren. Ik wil dat je weggaat. Ik wil je niet meer zien. Ga weg. Ga weg. Ik weet niet wat ik heb gedaan. Ik weet ook niet of dat goed of fout is, maar... Weet u het, heer? Nee. Maar hier, als u het niet weet... Wat zeg jij toen, papa? Papa? Nee, opa. Bon, wat denkt u zelf? Allee, kom. We zijn nu al de hele tijd aan het zoeken. Bon? Zoeken? Papa, stop niet met die onnozele grapjes. Mama wacht op u. Is mama boos? Misschien. De tests zijn positief, dus wij zijn klaar. Hij is echt alles kwijt. Zijn onwetendheid was ooit een zegen. Dan maak je geen zorgen, Nanda. We verstaan ons vak. Ga je naar je eigen leven leiden? Oh, Nanda. Zorg ervoor dat we niet meer nodig zijn, oké? Ja? Mama. Hey! Zeg, was dat niet... Hè, wie? Ja, laat maar. Mama, gaan we nu eindelijk dat ijsje eten? Ja, natuurlijk, schat. En daarna, dan gaat papa naar de kamer.